Jong PSV zit aanvallend nogal in de penarie. Van de 35 gemaakte doelpunten ontbreken er vanavond 24 maar liefst. Donjal Malen en Sam Lammers samen goed voor 15 doelpunten zijn met het eerste op trainingskamp in Amerika. En Albert Gudmundsson en Nicolai Larsen samen goed voor 9 doelpunten. Zijn met respectievelijk de nationale selecties van IJsland en Denemarken op pad. Dus andere mensen in de voorhoede. Bijvoorbeeld deze Daneels. En hij met de eerste kans en de redding van Stijn van Gassel. De enige uitblinker eigenlijk aan de kant van Helmond Sport in de eerste seizoenshelft. Helmond Sport, zoals gememoreerd, matig aan het seizoen begonnen. Jong PSV, aardig bezig. Lonwijk, ook hij krijgt nu een kans in de basis door die vele aanwezigen. Een goed balletje, Pirou laat lopen en dan Verret vol van Gassel. En hij opent de score. Verret, vijfde op de topschutterslijst van Jong PSV. Maar door al die afwezigen wel de meest scorende speler op het veld. En dat bewijst hij hier opnieuw. Pirou laat netjes lopen. En Verret rond koelbloedig af zijn derde van het seizoen. Helmond Sport in de aanval. Hier wat. Goede actie buitenom van Warmol. Staan er nog veel spelers van Helmond, waaronder De Braal. En daar is Verret. Ook in verdedigend opzicht van belang voor Jong PSV. Helmond Sport dus ook gevaarlijk. De ploeg die in de winterstop nou niet bepaald lekker op krachten kwam. Mist 5 basisspelers, 3 door griep, 2 door blessures. Dit is Pirou. Weer naar Lonwijk. Daar staat Rietsmaier, die neemt hem lekker op de pantoffel. Maar geen problemen voor doelman van Gassel. Helmond Sport won nog nooit op de hertgang. Verloor 3 keer. Speelde 1 keer gelijk. Hier wat, nou goed klaarleggen van Thomassen. Hier wat met links. Mikt iets te hoog. Dennis Haar, de coach van Jong PSV, die zijn ploeg dus aardig aan het voetballen heeft gekregen. Zo gedurende die eerste seizoen zelf. Dit is slecht uitverdedigen van Helmond. Kan Verret profiteren? Verret legt hem klaar voor Lonwijk. En de doelman herstelt zijn foutje. Het is niet een al te interessante wedstrijd. Beide ploegen houden elkaar redelijk in evenwicht. Maar Jong PSV dus wel op voorsprong bij rust. Kan Helmond Sport daar in de tweede helft wat aan doen? Thomassen net te laat om die kopbal van Edwards gunstig te verlengen voor Helmond. Helmond Sport neemt wel meer initiatief in de tweede helft. Het komt wat beter in het spel. Valt wat meer aan. Hier wat. Legt aardig terug. Dan laat Vicente de bal lopen en Thomassen denkt dan te scoren. Maar Mike van der Meulhof, de keeper die vanavond zijn debuut maakt voor de Jong PSV in het betaalde voetbal, keert de bal net voor de lijn. Jong PSV dus wel gewaarschuwd. Daar komen de bezoekers opnieuw met Hiwat. Mag een eindje komen. Dan een beetje besluiteloos. Hiwat geeft hem dan maar voor. Weer richting de tweede paal. Dat zet Thomassen, Vicento. Thomassen en dan zit hij er wel in. Het doelpunt waar het eigenlijk een beetje wacht op was. Want Helmond werd sterker en sterker. En via Jordi Thomassen komen ze dan langs zij. Geen aanval uit het boekje, want de bal valt natuurlijk met wat fortuin voor de voeten van Thomassen. Maar die haalt dan wel kiezelhard uit en dan is ook die debuterende doelman gezien. Daar komt Helmond weer met Edwards, die probeert het eens en waarom ook niet. 2-1 voor Helmond Sport. En daar ziet die doelman er toch wat ongelukkig uit. Mike van der Meulenhof, geboren in Helmond. En zorgt hier voor feest bij de supporters van de club uit zijn geboorteplaats. Pirou, na een foutje achterin van Warmolt. Tempo een beetje uit de aanval. Nu helemaal. Pirou. Wordt er nog geschoten door Rommens. Maar die schuift de bal net naast. En zo wint Helmond Sport. Toch wel enigszins verrassend uit bij Jong PSV en begint het uitstekend aan 2018.